Ik heb geen tijd voor die onzin. Verdomme. Ik ben Huub en de auto is van mij. Als wie hem heeft geleend, stond de steun weer te lieg. Ik mis de zender die muziek van de plus draait. Godverdomme, de verwarming staat op gans heet. Ik heb een eigen zaak en daar eet ik goed van. Mijn boeken zijn een auto, ik kom steeds aan. En ik kom net met wie de kwesties holen. Blijf zitten in de wagen, anders wordt er nog gestolen. Mijn wagen. Ja, Dat is een schone wagen. ja, Dat is een deurwagen, godverdomme. ja. Wat voor deur? Rustig, Huub, rustig. Oh ja, de kwestie. Ja. Is die gaat vergeten, moet ze terug naar binnen. Ze maakt van mij, neem een mine pas binnen. Ik ken een rende, politie helpt mij doets aan. Mine wagen is te klein, dus maak ruim baan. Voordat de tegenspreken, hou ik dit van, hè? Ach wat dit riek, vis in op, maar doet gewoon. Zonder al die camera's zou ik het ook niet doen. Geen vertrouwen in de lui, maar mine wagen is zo zoen. Een zoene wagen! Ja. Godverdomme vie! Wat deed ik met die steul? Mijn wagen! Dit wil eens parkeren, stomkooi!